guys, leuk jullie kijken naar deze nieuwe video. Ik ben Eva, ik maak video's over vegan eten, tweedehands winkelen, boeken lezen en creatieve projectjes. En jullie kijken nu naar een vlog van mijn weekend in Berlijn. Het is nu vrijdagochtend, straks om 9 uur gaat mijn trein vanaf Utrecht Centraal. Ik heb maar 1 overstap, super chill, van een half uur, dus dat gaat helemaal goed komen. En ben ik vanmiddag om 3 uur in Berlijn. Ik ga daar meeten met 3 vrienden van toen ik in Hamburg studeerde. We wilden een soort hele grote reunie doen met iedereen, maar uiteindelijk kunnen er maar 4 mensen in totaal. Maar het wordt heel gezellig. We gaan naar een markt en we gaan uit. I don't know, we'll see wat het allemaal gaat worden. Ik aaide nog even mijn lieve kat Berlio uit. Snap je? Niet zwaaiden, maar aaiden. Anyway, toen liep ik met mijn backpack naar het station Utrecht Centraal. Het was echt een prachtige ochtend. Heel koud, maar een prachtige ochtendzon. En het belooft gewoon een mooi weekend te worden. Ik ben net gewoon lekker gaan lezen, The Dead Romantics van Ashley Poston. Die heb ik laatst gekocht toen ik mijn nieuwe boekenkast heb geïnstalleerd, als we het zo kunnen noemen. Ik heb nu mijn overstap op station Duisburg. Ik heb weer een half uur overstap. Eigenlijk altijd als ik met de trein reis, dan zorg ik dat ik minimaal overstap van 20 minuten heb. Dat kun je instellen in de app als je plant. Ik gebruik de NS International app nu, maar meestal doe ik het dan met de Interrail app, als ik met Interrail reis, of course. En volgens mij komen we nu 2 minuten voor geplande tijd aan. Het is een beetje luidruchtig hier. Heel raar. Geen idee waardoor dat komt. Volgens mij kwamen we 2 minuten voor de geplande tijd aan hier. Dus dat is eigenlijk best wel chill. Normaal heb je wel vertraging met de Deutsche Bahn. Maar daar hoef je dus ook geen zorgen om te maken. Meestal, hè. Soms heb je echt 1,5 uur vertraging. Dan ga ik even naar de wc, even naar de boekenwinkel. En nu komt mijn trein over 7 minuten vanaf die kant. Oh nee, vertraging. Zie je? Toch wel vertraging. 5 minuten vertraging. En daar zit ik dan in tot Berlijn. Dus dat is wel chill. Het is trouwens ook zo lekker weer. Oh, ik bedoel, ijskoud. Maar wel zonnig. En dat maakt het toch warmer. I love it. Ik love zo'n winterdag. Volgens mij gaat het misschien maandagochtend sneeuwen in Berlijn. Oké, hierna was het toch even iets minder chill. Mijn trein bleek uiteindelijk 50 minuten vertraging te hebben. Waardoor die van de borden af was. Waardoor ik niet meer zag dat hij eraan kwam. Waardoor ik dacht dat ik hem gemist had. En mijn telefoon gaf geen goede meldingen. En nou ja, anyways, het is goed gekomen. Ik heb mijn trein gevonden en ik ben naar Berlijn gegaan. En in de trein heb ik heerlijk gelezen en nog eens gelezen. Ja, dan zou je denken, heb je dat boek al niet al lang uit. Maar zo snel lees ik niet. En bijna 1,5 uur na mijn geplande aankomsttijd verscheen daar dan eindelijk Berlijn. Ik begon het gewoon een beetje spannend te vinden om mijn vrienden weer te zien, want ik heb ze natuurlijk een jaar niet gezien. Maar het was vooral ook heel veel enthousiasme, zin in. We kletsten bij met een biertje op het terras van het hostel. Veel te koud, maar wel gezellig. En daarna gingen we koken in de hostelkeuken. We hebben geprobeerd te koken in de keuken van de hostel. How did it go? We'll see. We'll get back to you. Sure. I think it's gonna be fine. Yeah, things together, I think. This is Sean, by the way, my Irish friend. And then over there is Julia and Lorenzo, my German and Italian friends. I think it's gonna be better than I. It doesn't look that bad. Yeah. It's a bit cold, but it's good. It's cold. Really? It'll do. It's edible though. It's edible. Okay, that was really our only goal, actually. Het is zaterdag. We hebben gisteravond een beetje rondgelopen door de wijk. We zitten in Mitte. Dat is een beetje het centrum. Maar we wilden bij een barretje eten, maar we konden niet echt drinken. We konden niet echt iets vinden wat en er leuk uitzag en plek had. Dus uiteindelijk hebben we gewoon in het hostel drankjes gedaan en heel lang rondgelopen. Het was zo koud. Maar nu lopen we naar een vegan bakery
om daar ontbijt te hebben. Ik heb er zoveel zin in de Italian Vegan Bakery. Pooja, onze vriend uit Duitsland, sliep bij zijn neef in Berlijn en dus niet bij ons in het hostel. Dus we hebben hem de eerste helft van de dag gewoon niet gezien. De bakkerij waar we naartoe gingen heette The Sanctuary, dus het is volledig vegan en zat een kwartier van ons hostel vandaan. Dat is voor Berlijn doen heel kort lopen. Er waren hier echt geweldige gebakjes. Sean en ik namen allebei de matcha raspberry croissant en ik nam nog een focaccia met aubergine. En Lorenzo een focaccia met spinazie. Alles was echt heel lekker, maar het was wel jammer dat dus de focaccia's niet opwarmden. Dan waren ze echt nog lekkerder geweest. En ik vond ook de matcha crème in croissant wel intens. Ik moest ook nog even mijn koffietje ophalen en natuurlijk een fotootje maken. En dit was dan ons ontbijt/brunch. Daarna gingen we met de metro naar de grootste Humana van Berlijn. Humana is een tweedehands winkelketen in Duitsland, maar volgens mij ook in andere landen. Hier in Berlijn hebben ze verschillende. Ik vind zelf die op Alexanderplaats, van waar ik tot nu ben geweest, het leukst. Daar heb ik gewoon de leukste items gevonden. Dit filiaal is heel groot en heel mooi. De Queen's Gambit is hier opgenomen, dus dat is ook wel een fun fact. Maar ik heb hier nog nooit iets gevonden wat ik echt leuk vond. En de zon schijnt heel hard naar binnen door de ramen en waardoor het bloedheet is daar. They're cool. Do they fit? No, they're way too small. That's fucked. Honestly, I think it's cool though. Want to see how tall it is? Oh my god, look how small my foot looks compared to my other foot. Yeah, it looks like a women's foot right now. This is where you insert the picture of Patrick Star when he wore the boot. Yes! Oh my god, yes! Action. Are you filming? Wel. Ik vind hier in Duitsland drinken voor clubmaten veel. Het is in ieder geval beter te koop dan in Nederland. En we vonden er eentje met de wintersmaak. Dus met kaneel, sterrenijs, citrus en cardamom. Dus ik ga hem proberen. I think it works. That's right. My 15 seconds of fame. It's pretty good actually. Yes, it is. Cameraman, you want to try? Oh. Yeah. I think it tastes a bit like Coke. It reminds me of something, especially the first days. After the first day, it feels like regular Mountain Dew. Thought it would be much. It's alright. It's alright. It's alright. It's not bad. It's better than regular Mountain. Ja. Daarna wilden we naar de lichtexpositie en het winterschaatsen in Dark Matter. We wilden gaan schaatsen hier, dat is mogelijk. Maar het is uitverkocht. Dus we gaan nu denk ik naar de gewone exhibition. It could be cool. We're not buying tickets? Yeah, we just like See what Puya yeah. says. Oh, fair. Het deed me een beetje denken aan kunstwerken die je ook wel in het Moken Museum in Amsterdam ziet. Maar dan was dus alles met licht. Het ene was heel vet, het andere was een beetje saai of toch wel bijzonder. Bij deze cirkels leek het me heel vet als het groter was en je er echt in kon staan, maar dat was het niet. In totaal waren er 7 ruimtes. De eerste 3 waren dus kleinere kunstwerken, daarna wat grotere, zoals dit kampvuur. En deze ijsberg die interactief was. Als je hier naartoe bewoog, dan bewogen ook de lichtprojecties en het geluid. Het grootste kunstwerk waren deze lichttriangels die aan het plafond hingen. En dan ging je op de grond liggen en dan bewoog dit zo boven je. Dat was echt heel cool.
En in de laatste ruimte stonden 3 trappen. En als je een trede aanraakte, dan kwam er ook een bepaald geluid, een bepaald licht aan. Dus samen kon je een soort van liedje maken. Ja, dat klonk natuurlijk nergens naar. Maar het was wel heel erg leuk en interactief. 's Avonds aten we een pizza bij de pizzeria op de hoek van het hostel. De naam staat in beeld. We zaten trouwens in het Heart of Gold hostel. Heel goedkoop en oké, prima. En na een avond nog wat drankjes doen, gingen we naar RSO, de technoclub. Maar ja, hier kan ik natuurlijk niet filmen, dus dit zijn de enige beelden die je hebt van mij in de rij. Hey, het is zondag. We zijn nu onderweg naar Mauerpark. Daar is de grootste flowmarkt van Berlijn. Ik ben er een paar jaar terug geweest en dat vond ik heel leuk, dus we gaan nu weer. Ook wel een fijne manier om een brakke dag te spenderen. Zo in de kou, op een markt buiten. Ik ben niet heel brak, maar we zijn gisteren wel uitgegaan. Niet zo lang geslapen. We zijn naar RSO gegaan. Het was makkelijk binnen te komen. Harde techno. Vind ik niet altijd leuk. Ik vond het ook heel eventjes niet leuk. Ik was erg moe. Toen heb ik even stukken gedaan, met mensen gekletst. En toen heb ik me herpakt en heb ik nog even lekker gedanst. Maar ja, we hebben dus niet zo lang geslapen. En ik sta er trouwens naast waar ooit de muur heeft gestaan. We gaan natuurlijk naar het Mauerpark, ofwel Muurpark, snap je? Ja, dat is even een klein geschiedenislesje. Echt niet, maar oké. Also, mijn camera heeft aangestaan, dus ik heb maar een halve batterij over. Ik weet niet hoeveel ik kan filmen vandaag. Oké, blijkbaar was er een bepaalde dag waardoor er niet echt een markt was. Een beetje, er waren een paar dingen. Maar het was lang niet zo groot zoals ik me kan herinneren en zoals me beloofd was. Maar goed, we hebben gezellig rondgestruind en op zoek naar ontbijt/lunch. Ik overwoog deze vegan crepes, maar uiteindelijk zijn we voor falafel gegaan. Oh, I like this one! But they're all super small. Oh yes, definitely kids sunglasses. Actually, they're not as small. Yeah, not that bad. Maybe not. Maybe not. Kijk deze muurschildering van het nieuwe Rosalia-album. Zo cool. En hier dus de falafel. Nadat we ons rondje hadden gelopen waren we allemaal ijskoud. Maar toen dwong ik nog mijn vrienden om een foto te maken in een fotoautomaat. Oh, fuck, where's the camera? It smells like it's burning. Yeah. Oh my god, get me. Die is uiteindelijk niet helemaal gelukt. Sean stond er gewoon totaal niet op, helaas. Maar ja, €4 betaald, ik ga er niet nog een maken. Terug in het hostel hebben we opgewarmd met thee en het maken van een kaartenhuis. Ja, dit was echt zweten. Ik vond het zo spannend. We hebben nog een drankje gedaan in de Irish pub. Die moest Sean natuurlijk even beoordelen. En hebben noedels gegeten in een Vietnamese restaurant. En daarna was het tijd om Lorenzo uit te zwaaien. Die ging terug naar München waar hij studeert. Ja, tragisch moment. Should we just wave for the shot like we're waving? He's gone. Our kid is gone. Oh my Let's get donuts! Donut time. Look at this! Okay, let's do the shot again. I mean, if I film... Ik ben een trapmeisje, omdat ik te weinig sport. Ik voel mezelf altijd de trap nemen. Dat vind ik echt niet zo goed in. We wilden eigenlijk naar Brammy Balls, dat is een vegan donutplek. Maar die was net dicht, dus we zijn naar Dunkin' Donuts gegaan, waar 1 vegan donut is, namelijk deze smiley. Het is maandag en het heeft gesneeuwd. Oh, ik vind het zo leuk. Hier hoopte ik op. Ik wist dat het misschien ging sneeuwen, maar ik dacht dat het vanmiddag pas ging sneeuwen. Maar het heeft gisteren gesneeuwd. Sean en ik waren hele mooie gesprekken aan het hebben in het hostel en ineens begon te sneeuwen. Het was echt magisch. Mijn trein gaat straks om 1:15. Het is nu 10:15 en ik ga nog even naar de Rewe om
wat Duitse vegan producten uit de supermarkt te scoren. Sommige dingen hebben we niet in Nederland, maar bijvoorbeeld tomaten vind ik gewoon heel lekker. En het is hier zoveel goedkoper. Dus ja, dat ga ik hier even halen. Ze hebben hier veel vegan saladeopties. Ik ben voor de orzo gegaan als lunch. Deze broodjes zagen er ook wel lekker uit, maar ik had de pesto chicken wrap en het was echt niet lekker. Ze hadden een heel groot vegan schap met onder andere een pakje aquafaba. Heel nice. En verder vooral reepjes, dus daar heb ik niet zoveel van meegenomen. Wel 2 flessen Club Mate en later in de kiosk heb ik ook nog de wintereditie 2 keer gekocht. En ze hebben hier ook heel veel lekkere bevroren vegan dingen, zoals dino nuggets en een soort van cheese nuggets. Maar ja, ik had geen vriezer in het trein, dus dit kon niet meer naar huis helaas. En toen ging ik alweer naar huis en moest ik Sean en Boeien uitzwaaien. En daar verdwijnt dan langzaam Berlijn Hauptbahnhof uit mijn zicht. Heel sad, maar ik heb mijn verdriet weggelezen. Ik ben dan weer een tijdje terug in Nederland, maar ik wil nog even laten zien wat ik heb gekocht en een kleine taste-test doen. Ik heb vooral veel drankjes gekocht, die ga ik niet taste-testen, die ken ik allemaal al. Maar ik wil dus toch even laten zien. Misschien het domste wat ik heb gekocht is een Red Bull Lila. Deze kun je in Nederland kopen, maar het was 70 cent goedkoper geloof ik in Duitsland. En het ding was, ik had mijn grote tas mee, ik had niet veel spullen mee. Er paste gewoon nog heel veel bij en ook qua gewicht. Ik hoefde toch niet zoveel te lopen ermee, dus ik dacht ja weet je... Ik ga gewoon geld besparen. Ik weet dat ik al deze drankjes toch wel een keer ga drinken. Ik drink dit niet vaak hoor. Maar bijvoorbeeld als ik uitga. De laatste tijd heb ik gewoon wat minder zin om alcohol te drinken. En dan is iets met een energy drink wel fijn. Want dan kom je toch de nacht door. En om in het thema energy te blijven heb ik natuurlijk Club Mate gekocht. Dus een Duits drankje. Het is een ijsthee. Ik kan het alleen maar uitleggen de smaak op een manier waarop het niet lekker klinkt. Sean vindt het meer sigarettenwater smaken. Ik vind het smaken naar als je filterkoffie zet. En je hergebruikt filter, zeg maar filter met al gebruikt koffiedik erin. En dan doe je nog een keer water overheen. Dus heel slappe koffie. Maar het is ook een soort ijsthee. En er zit dus heel veel cafeïne in. Ja, ik kan het niet goed verkopen. En heel veel mensen vinden het ook niet lekker. Maar I learned to love it. Een wat toegankelijker merk. Hetzelfde principe is Mio Mio. Dit is volgens mij wat iets zoeter. Of in ieder geval... Sean vindt het minder vies. En deze heb je volgens mij niet in Nederland. Dus ik dacht, ik neem er hier ook eentje van mee. Is ook goedkoper trouwens. Wat wel duurder is, omdat het niet in de supermarkt was, maar alleen in kiosks, is de Club Mate Winter. Die hebben jullie dus gezien dat ik die proefde. Ik vind hem echt wel lekker. Het deed me dus een beetje denken aan cola, maar ook een glühwein. Het is gewoon een wat lekkere winterse kruidige smaak. Ik hou hiervan. Deze waren wel €3 en €3,50 of zo in de kiosk. Ik heb er dus 2 gekocht. Ja, qua prijs ben ik hier niet voordelig mee uit. Maar dit hebben we niet in Nederland. En daar is het ook maar tijdelijk. Dus ik wil het gewoon meenemen. De eerste avond dronken we Astra Rakete. Dit dronken we in Hamburg heel veel toen we daar studeerden. We dachten dat het bier met wodka en citrus was. Een soort radler. Misschien is het geen bier. Jawel. Dan nog een laatste bijzondere drankje. En dat is matcha limonade. Ik heb dit dus een keer in de club gehad in München toen ik daar was in de zomer. Hier is de vlog daarvan. Niet dat we in de club waren, maar wel van de vakantie. En toen vond ik het super lekker. Ik weet niet of dat kwam omdat ik uitgedroogd was en moe was en geen zin meer had een bier en dit gewoon een lekker drankje was. Of dat het echt heel lekker was. Ik heb het nog niet geproefd. En ik merk dat ik er ook een beetje zuinig mee ben. Als ik hem nu open moet, kan ik hem niet te lang bewaren. Hij is ook echt wel heel troebel, moet ik eerlijk zeggen. Kun je dat zien? Dit vond ik echt heel erg lekker. En ik zag dat ze bij Coffee Company ook iets hebben dat heet matcha limonade. Dus dat ga ik een keer proeven en kijken of dat een beetje vergelijkbaar is aan dit. Ik had nog gekeken of je het in Nederland kunt kopen. Kan niet. En dan nu de taste test. Dit is een pistachio Reese's-achtig cup. Pistachio cup. Dat zout, dat vind ik ook wel nice. Want vaak zijn pistachio dingen in chocola zoet. En dat doen we dus denken aan Reese's. Dat zijn van die peanut butter cups. Maar dan met pistache. Dit lag gewoon bij de kassa. En toen was het ook nog vegan. Toen dacht ik, ja... weet je dat €3 kost, ga ik nu even door de vingers zien. En we gaan het gewoon kopen. Ik wil het proeven. Er zitten er dus 3 in. Ja, dit kun je natuurlijk gewoon zelf maken, ook als ik het zo zie. Mijn non-toxic trait is dat ik bij alles denk, dit kan ik zelf maken. Oh. Nu pas komt de pistache smaak. Ja, ik weet het niet zo goed. Ik had zo ten eerste verwacht dat het smeuiger was, want op het plaatje ziet het er echt heel glinsterend uit. En dat is dit zeker niet.
Maar misschien komt het ook omdat het koud is in mijn huis en dat dan dus niet smelt. De smaak is wel gezouten pistache, maar het is ook heel zoet. Maar een beetje nepzoet of zo. Maar het is niet nepzoet. Het is gezoet met kokosnootsuiker. Ja, nee. Dit is wel iets zuurigs. Ik weet niet. Niet de 3 euro waard in ieder geval. Dat is alles wat ik heb gekocht. Ik heb echt een geweldig weekend gehad in Berlijn. Ik weet niet of andere mensen die dit kijken ook een study abroad hebben gedaan. Maar voor mij voelde mijn leven in Hamburg als een soort parallel universum aan mijn eigen leven. Zeg maar, mijn leven in Nederland gaat gewoon door en door en door en door en door en door. En ineens was ik bliep in het normale leven in Hamburg. Het weer bliep terug in mijn normale leven. En ik weet niet, misschien klinkt dit heel raar. Maar in ieder geval, nu weer in Berlijn zijn met hun. Dat voelde gewoon alsof ik er even in het andere universum was. Waar zij mijn normale leven zijn. Want dat voelde gewoon gelijk weer heel normaal. Ik zei natuurlijk in het begin van de vlog dat ik een beetje zenuwen had. Maar dat was ook eigenlijk niet echt te plaatsen. Want ik wist gewoon dat het gewoon meteen goed zou zijn. En heel fijn zou zijn. En ik vind het heel erg fijn en bijzonder en cool dat ik vrienden heb van over de hele wereld. Ik wist bijvoorbeeld niet dat Ierland met euro's betaalde. Ik dacht, oh, dat zit bij Groot-Brittannië. Die betalen met de pond. Alsjeblieft, als je dit ook niet wist, laat het weten. Zorg dat ik me niet alleen voel. Het vergroot gewoon je wereld. En dat is heel fijn. En dat dat ook nog eens met zulke fijne mensen kan. Ja, dat is gewoon top. Dus mocht je nog de kans hebben in je leven om een study abroad te doen. Of een Erasmus iets. Doe het. En ga naar de activiteiten. Maak vrienden. Spreek mensen aan. Stel je open. Ja, dat kan echt heel veel mooie dingen opleveren. Daarbij wil ik dan deze vlog afsluiten. Vond je het een leuke video? Doe dan een duimpje omhoog. Wil je meer van mijn video's zien? Abonneer dan hieronder op mijn kanaal. En hoop ik je te zien in de volgende video. Doei!